Gulp woont de familie Bijl. En bij de familie Bijl voor de deur staat een koenbank. Zeg het maar. Boven of onder? Ouderwets. Ouderwets. Een goede ochtend. Goedemorgen. Hi, Hoi. Bas, Elijn, programma Onderweg. Mijn naam ken, tenminste onderweg ken ik, maar Ja, kijk. de rest ben ik zie het, ja. Ja, ja. Je ziet mevrouw Bijl. Ja, klopt. Ja. Heb je ook een voornaam? Steffi. Steffi. Gezellig, hè? Gezellig, klinkt vrolijk. Steffi. Ja, Ja. ben ik ook wel over het algemeen. Oké. Nu even onder de indruk, maar Dat snap ik. Maar de kent het programma. ja. En dan weet ze misschien dat wij altijd met lopende camera op de luie afgaan. Vanwege de overval. de spontaniteit, Steffi. Niet de overval. Nou ja, als ze overval is ze soms ook bankoverval. En de bank is de reden waarom wij aanbellen. Oké. Want Ja. wat is het verhaal achter de Koenbank, Steffi? Koen is mijn schoonpap, was mijn schoonpap, Ja. moet ik zeggen. Dat was wethouder in Velzen, Noord-Holland. Aha. Is bij Rotterdam? Bij Haarlem. Oh, bij Haarlem. Ja, Noord-Holland. Ja, Ja, ja. ja. Oké. Hij woonde in Driehuis, dat is gewoon de geboorteplaats van Pim Fortuyn. Dat is gewoon pure toeval. Ja. En ik ga mijn schattenpoemel leren kennen, wie die bij ons immer op vakantie komen. In Oost-Schoon Limburg. Oké. En ja, dat is hij blijven plekken. Dat is dan een broer van Koen. Nee, mijn zoon, de zoon van Koen. De zoon van Koen. Oké. Ja. En, hoi John. En, Hoi John. En wie we hier zijn komen wonen, we woonden eerst in Mechelen. Ja. Ik ben al eens op L1 geweest met het postkantoor van Mechelen. Heel Oké. lang geleden. En Ja. toen zijn met mijn man is afgekeurd geworden, dus moest voor hij komen wonen, want ja, dat kost voor dat grote huis niet aanhouden. Aha. En wie voor hij zijn komen wonen, mijn schoonpap is hier nooit kunnen komen, dat is vlak daarna gestorven. Oh. Maar de hou is nog geld gegeven voor een cadeautje voor het nieuwe huis. Oh. Ja, wat moet we daar nu mee doen? Oh. En dat was een hele sociale iemand. En toen hebben we zo gehad, nou, de koop van een bank, die zit verboden. Mijn man is ook ja, heel sociaal betrokken eigenlijk wel. En daar zette hij het zomers. En alle lui die er berg op komen, die stoppen hij even om op oom te komen. Op de Koenbank. Op de Koenbank, ja. Wat een mooi verhaal. Vandaar dat bordje Koenbank, want ja. En die zetten dus ook het zomers heel vaak lui die Koen heesje. En die een foto komen maken omdat ze op de Koenbank zitten. Maar dat is toch een heel mooi gebaar van u richting... Onze schoonpap. Ja. Ja. En eigenlijk ben ik nou wel heel blij dat we dich en de bank gevonden hebben. Want, nou ja, heel veel lui krijgen dat verhaal nou ook mee. Ja. En dat is ook weer een manier om Koen een beetje leven te eren. houden. Ja, En ja, te eren. Ja, ja, klopt. Ik weet wie voor hier pas woont. Toen kwam op een gegeven moment een buurvrouw met een stukje weer, die woont er nu niet meer. En die zei, mag ik dingen Koen even lenen? Nee, Koen, ik ga geen Koen. Maar die zit toch immer op de bank? Ja, maar ja, dat zit op de bank van zijn pap. Ja. Dus die had ik dat verhaal toen Ja, al verteld. ja. Maar ja, inderdaad, voor de rest, hoe ging dat verhaal? Goh. Maar maar dus is... mijn man is dus de zoon van Koen. Ja. Die is ook heel sociaal betrokken. Altijd geweest. Wie uitzicht dat? Ja, tegenwoordig is hij is afgekeurd. Hij is hartpatiënt en hij had spierdystrofie en allerlei andere kwaaltjes en kwelletjes die ze kieswenste ouderwets. En het is een Hollander. Dus dat is een beetje moeilijker om dan contacten te leggen. Aha. Maar wanneer hij hier zit, dat kalt met Gekkeringen. Dat kent de ganse buurt, dat kent Gekkeringen bij naam. Alle pakjes van ja, weet ik wie ze allemaal lezen, die komen. Hij steekt meestal helemaal vol met tekstjes. Oh, dat is een manier om toch een beetje aansluis ja, te aansluis te krijgen. houden en te kiezen. Ja. Ja. Maar het is allemaal verpleegkundige geweest, iedere keer gewoon in het ziekenhuis.
En dan nog naar Brunsum en toen naar Heerlen, wie die fusies allemaal worden. Maar ja, ik ging immer op de fiets van Mechelen naar Heerlen. Of hardlopend. En toen had er een ongeluk gehad, is er aangevaren. Al een doem gebroken en daarna is er spierdystrofie gekomen. Dus ja, ons leven krijgt onder eens een ganse andere wending, alleen al door even te vallen. En daarna kwam nog de hartkwaal erbij. Ja. Nou, toen woonden we juist wie die hartkwaal zich begon te uiten. Ja. En is dat een beetje onder controle? Ja, in principe wel. Hij is heel erg lang en in zijn familie komen, die hebben allemaal die hartkwaal. Wie heet je dat? Aneurysma's. Oh. Dus ja, dat is wel... Dat is heftig. Ja, dat is heftig. Dus hij moet... Hij is nu wandelen met de hond en als er dan uitgeet en zo, ik had er telefoon. En ik wil wel dat er immer een telefoon bij zich had, dat er ons kan bereiken wanneer het zo wie is. Oké. Goh. Ja, dus zo had voor dat een beetje in... Zo had voor ze een beetje op de been, hoor Ja. je. Je ziet wel allemaal op... Ja. Volgens mij heb je een leuke buurt. Dit is een geweldige buurt. Ja? Ja. Ieder voor zich gaat voor ons allen en toch voor ook alle nieuwe vergekkeringen. Want hier is, allegaal wat is, kan het gekkeringen overal terecht. En voor zo'n Fijn. hij echt vanaf dag 1 en voor zijn hem gevoeld. Mechelen wordt ook geweldig, daar ben ik geboren en getogen. Maar ja, Gulpen is dikke nummer 2. Steffi, Ja. we hadden het net over dat ze als een keer bij L1 was geweest met, Ja. met het postkantoor van Mechelen. Ja. Vertel nog even. Wat was dat? Steffi in het postkantoor? Ja, nou, ik was rijksambtenaar en toen ging het postkantoor weg uit Mechelen. En toen heb ik me gemeld bij de gemeente, want ik dat niet normaal vond. Want ja, dat was ook een tip van mijn schoonpap. Die zei, hier zitten zeuren, helpt niet. Dan moet je naar de gemeente gaan, dan moet je daar je woord doen. Dat hebben we toen gedaan en toen verraadde die van ja, zag het maar, wil daar het postkantoor houden, want dat moest toen weg uit Mechelen. Ja, zo voor dat doen. Ja, waarvoor niet? En toen binnen een week over het postkantoor, op papier, ik in huis. Toen ben ik gestopt met mijn rijksambtenarenbaan en toen ben ik het postkantoor in Mechelen gedaan. Want wens het postkantoor vond ik toen voetholde uit de dorp, ging het hard voor uit de dorp, want wanneer ik voor de postzegel naar Gulpen kom ik ook voor de andere boodschappen naar Gulpen. Ja. Uiteindelijk. Ja. En dan gaat zo'n dorp kapot. Dat had uiteindelijk ook wel gebleken, want die Mechelen is niet zo heel veel meer op het moment. Maar toen hou ik dus het postkantoor en dat was een van de redenen waarom is die van L1 destijds ook komen van... Wat zou er aan toe? Ja. Waarvoor had er een baan opgegeven? Oké. Ja. Wie had je die dicht gevonden dan? Omdat het was Nee. het al in de media geweest of Nee, zo? nee, voor ons woonden toen der tijd Tom Terlinde en Gert, weet ik even niet, wie dat gewoon iets met ringer naam was. En dat waren 2 mannen die hadden de tuinen van Ruinen gehad in Groningen of Friesland of weet ik wel, die kant op in elk geval. En die waren even ons komen wonen en die vonden het zo bijzonder dat ik Die dat hebben gedoe getipt. hou en die hebben getipt. Ja, Oké. Hoe lang is dat gedaan, dat postkantoor? een jaar of 10, 11. Oh. Ja. En toen kwamen de postagentschappen. En tenminste, dat wordt toen alle postagentschap. En toen kwamen de, euro. En we houden dat natuurlijk eigen huis. We houden al een kluis eigen huis. Om er nog een tweede kluis bij te zetten, dat zou ik niet zitten. En toen had ik gezegd, we er toch voor plan zijn om binnen nu en 5 jaar weg te gaan. Dan gaat voor die verbouwing niet meer aan. En dat zat echt wel in de pen. Dus toen ben ik gestopt. Toen ben ik hier bij de Bruna komen werken. Dus ik kost wel even liever hulp. Oké. Maar was dat wel met pien en het hert? Einde Ja. postkantoor? Ja, eigenlijk wel. Het was het einde van het tijdperk Ja. voor mij. Ik hou mijn kinderen ondertussen groot. Dus ik was wel alle tijd heen geweest voor de kinderen. Dat vond ik ook heel belangrijk. Ja, en voor de rest wordt het eigenlijk Ja. kat in bakkie. Ja. En wat is je tegenwoordig nog zo? Tegenwoordig ben ik kassamiep. Ik weet niet of dat- Kassamiep? Ja, hier bij de supermarkt Kleine in Gulpen. Oh. Ja. Maar ik zie me dicht, zolang kennen we elkaar nog niet, hè? Maar Nee. ik zie dich wel vooral op plekken waar lu zien. Want ik Ja, wist, ik ben nooit, het postkantoor ben ik gaan in de hobbywinkel in Gulpen gewerkt, Harlekino. En van daaruit ben ik naar de thuiszorg gegaan. Oké.
Is dat dan niet ook gedaan? Is er maar luzen? Ja, ja, maar dus het verzorgende zit ook in die. Ja, ik weet dat niet, hè. Als hij in een filter die hem ook op, hè. Nou, ik ken ook verhalen van mensen die hier gevallen zien en nemers stopten om ze te helpen. Dus nee, ik denk toch dat dat echt wel in dich moet zitten. Duister die de man de groeten? Gewoon niet toe. Ja? Ja. Zullen we nog even een fotootje maken op het bankje? Voor tweeën? Ja? Ja. Kom maar. Ja, doen we nog einde erbij, met z'n drieën. Maar dan moeten we wel zorgen dat het... Ik had hem zuiver gemaakt met essig. Dus als het goed is, mag je niet meer afgeven. Oh, ik heb mijn groene box aan, dus... Dat is het. Ik ben wel op een zakje, is dat niet erg? En in de auto. Ah, nee. Voor een poetsenjongen.